even nog de laatste dingetjes uitleggen voor Ski en Wetter, wat straks om 12:30 begint. Dus ik wil jullie vragen om allemaal even stil te zijn en op te letten. Klas 1 en 2, de onderbouwklassen, die binnen hier bezig met de actie Ski en Wetter. Zodat die in 6 gemeenten in Friesland nou uitzetten is. Onder van bovenaf georganiseerd door de Friese Milieufederatie. Ja, het doel is om bij een bewuste maatje van de plastic troep en de orenafval die we marmerkoor wel eens heel slordig ergens lezen liet, ergens heen gooien en dat het gewoon enorme gevolgen voor het milieu heeft. De band die worden nu al even verspreid over een gebied hier in Dokkum, rondom sletten of oren plakken met al je afval lezen kan. En het doel is dat ze dat opruimen gaan, meenemen en dat we dat hier via de verwerking gaan en al jou aan de afvalverwerker. Nou, we hadden poeder van broodjes van de Lidl, we hadden blikjes van, een stuk van Amer en dan nog een paar rotzoikers. En wat vies ervan dat het vol op zit lijkt? Nou, net heel goed. Nou, dat is net goed voor de natuur. We gaan eerst hier nog even goed zieken en dan gaan we een beetje daar ergens in. Ja, dit is een onderwerp wat komt natuurlijk, we hebben erom in lessen. Bijvoorbeeld bij vakken als scheikunde, natuurscheikunde. We hebben er wel speciale workshops, jou wie daar wel oer. En voor de rest proberen we in hun hele dwanne litten erop te attenderen dat ze rotzooi en troep, dat ze dat gewoon goed in afvalbakken en dergelijke gooien. Dan wil dat we de verzorgen dat ze dat gewoon goed verzamelen kunnen, zodat we het zelf ook helemaal netjes opruimen kunnen.